We gaan kijken wie daar komt. De nieuwe team, Wellis is tweede. En het derde de kans in de knappen. Maar daar komt Valentijn Malas. En de beste Hannes. Terwijl de lead is volledig mee. De eindplaatsen ook nog voor de eindplaatsschikking. Moeten de eindplaatsen op worden gedeeld. Ik wil over van de schiet maakt ze aankomst. En dan gaat de goal met perspectief van Alex Segaerts. Die met een dik aan de hoekje steken. Wat een toets op kennis geleden. Lang voor de toekomst zo willen steken. Lendelid dan op die mag trots zijn op Alex Segaerts. Wat deze man deze week heeft getoond aan de laten zien. En goed, de eindcijfermaat al prima is. De 14 minuten in de leven. En dan gaat op de Quicktour. Is de vijfde dagwinnaar van deze editie. Nee, dan straks richting eindpodium waar we de top 3 in de eindplaatschikking van Hultingen. De dagwinnaar wordt verhoogd. De eindwinnaar van het team als de finishing verwachten we. En we gaan uiteraard ook Jonathan Waals op het podium krijgen, de eindwinnaar van het Vlaanderen Super 8 strijkersklassement. Allez, pas trop. Ja, maar Paul. Vas-y, assure. Water? Thank you. Water?